Ja, er is wien en even Piet bloed er ik wel wat, als zakken het familie wel wat in. Maar hij is wispelturig als de pest. Ze zit nu in het zuidwesten, maar gaat ze wat nou in het westen tassen nou en dan. Nou ja, dus ze weten nou lang net wat ze tonnen krijgen, maar reken niet maar dat hier ongeveer de heuse tonnen komt vlak bij de skip. Nou ja, dan, en daar wordt het dus bingo, want ze kennen met de geul net heen en weg. Dus ze komen alle jaar hoe stuurboord om die tonnen. Nou ja, dan denk ik dat er iemand op bakboord komt en dat is Snits. Die wint hier gewoon van mij. Goeie! Dat wie de adviseur? Dat wie de adviseur. Nou, en? Dus, dat wie de bemanningslid van januari, jarig. En dan ben ik even met mij geweest, maar alleen maar ooit toen ik hut waaide. Ja, dan was het nog minder hut, maar dus ik denk dat het januari of Snits wordt. En dan grauw op het tweede plakje. De ene raap gas, de andere raap heer. Maar op laatst wie de code. Goejoen en welkom bij het Scootjesjournaal. We lezen maar de Batavier midden op de Snitsermar. Dat uiteindelijk geen klassement kwam, de wedstrijd waard aflast. Dus reden genoeg om trots te praten daarover in het Scootjesjournaal. We hebben de gast de wedstrijdleider van Joert, dat is Jan Makkinga. Hoe heeft hij dit alle jaar beleven? En Alco Rijenga is de gast van Klaas Jansma. Alco maakt de oerstap van het scootje van het Jereveen naar dat van zijn broer Dirk-Jan Rijenga. En is daar de adviseur. En wisten jou dat Gjalt de Jong volle meer in als alleen nog maar scootjeszilm verslaan? Nou, dat zul je ik bij u in het Scootjesjournaal. Nou, we hebben al 2 keer meemaken nou, geen wedstrijd, maar toch altijd dat wedstrijdverslag. Ja, je hebt een soort langwaarder scootje. Jaap Zwaga, mooi winstje weer van de start. Hij is leider in het klassement. Is lang net hoe kwam. En hij is daar wel redelijk gelukkig mee. Nou, hij fokt er even op en dan is even zien hoe het uitkomt. Maar dan wordt de witte vlag heesen. En is er oerlis op het startskip tussen Jan Makkinga en de Groot, de man van de SKS. Die bij elke wedstrijdcommissie even als een soort assistent zei van hoe het ongeveer wezen, maar dat het wat uniform is. De wie oerlis. Nou, dan is er al een start. Maar de short in eens dat Snits heel gauw oer stuurboord gaat. En al die oren gaan. Waarom gaan ze zo gauw oer stuurboord? Dat hoeft toch helemaal net, want je doet al de slag op het bakboord afmeidje. Lang waar, eerst let bij de start, kan je net hoe de startlijn komen. Nou ja, dat betekent dat de wien helemaal draait. Dus maar eens even van bovenaf. Ja, daar zielen ze alle jocht op de tonnen die aan de bovenkant de lijn is. Die is al een paar keer vullijn. En dan gaan ze alle in die ingang heen. Maar ja, dat kan net de bedoeling wezen van de start. En dus waren er Aasket en Zuidwest ook draait hier al om. En dan zei de commissie, dan doen we de gele vlaggen erin. En dan maakt op een lijn Jan Makkinga en de Groot die moeten oerlezen. Maar waar moet die bovenste tonnen dan lezen? Wat die starttonnen ongeveer zal lezen. Maar nog even naar die starttonnen, leidt die goed. Nog even zien, nog een keer zien. Het verhoren maar 4 minuten, ja. Nou, die gele vlaggen die koersen zal inhouden dat ze wonen. Nou, dan komt de bovenste tonnen, dan komt die de Groot dan helemaal hinnevaren om te zien wat die ongeveer
ongeveer liggen. Maar hij had er ongeveer 20 minuten met die tonnenlijn. En dan zullen we hem eindelijk te plak liggen. En waar komt het dan? Ja, vlak bij uw skippen. En dan zei de man die de tonnen erin leidt, dank u wel, want hij kreeg een gejuich van het publiek. Dan zou het scootjesielen eindelijk hier in Terhenne beginnen kennen. Maar ja, dan krijg je die skippers. Die zijn riedig worden als de pest. En je hem shot al gebeuren. Alle jaren oer de startstreep. En ja, dat is onverbiddelijk. Dan kent de jury het net misschien. En dan moet er op en nij starten worden. En dan is het in Tiersen al mooi tijd voordat het echte startschot houden wordt. Maar dan gaan we dan los. En dan zien we dat Lemmer het beziekert om op een nij oer stuurboord te komen. Dat slagen dan. Ik Jereveen gaat er oer stuurboord tussen terug. Maar dan is al vrij gauw duidelijk dat dit een hele derde wedstrijd is. De wien is helemaal voortzakken. Lemmer moest dan draaien op Jennewaard. En daar kroepen ze heen helemaal net meer in de wedstrijdsfeer op een of andere manier. Nou ja, hij zit wat ongeïnteresseerd dat polsje erin te steken. Maar het maakt het helemaal neer. Er is echt niks aan de hand. Maar ja, je gaat een wedstrijd, dus je zit altijd spanning in. Dus even zien. Jereveen zit helemaal aan de onderkant. En die denkt van ja, als ik daar nou een 12 lange slag aan mij zit, dan kom ik in één keer bij de tonnen. Zo, er zit Jereveen, er zit Walsijn achter, er zit Snits achter. En dan aan de andere kant zit ik zo'n ploegje. Die beziek het op beide kanten. En maar langzaam gaat het over die kant. Vakbeet horen. Dit is de ene kant met Snits en de Jouwer en Jereveen. Vakbeet horen, jongens, in stijl een beetje heer. Het is ik dat rotten van die man al hier om een beetje de zaak in plooi te houden. En aan de andere kant, Lemmer. Ja, hij hier dus een voordeel van zijn beziekje om op stuurboord te komen. En Grauw, dat liet je de meeste man die het wel wat heilig kon. Maar de skippers, ja, ze kon niks oors doen als hult niet bezig was om centimeter van centimeter dan hun best te doen. Nou, en dat doe je dan op deze manier. Dan om een 4 minuten wordt de pijler verloren. En die is net een pijl, die is aan het bomen. Dat is hier bij de hele mannen. En daar dachten ze van, daar moeten we maar zo 4 mogelijk vooruit komen. Nou, dat hier wel aardig effect. Want hij komt dan het eerst bij die tonnen die man deze kreeg deadline had. En heel langzaam draait het eromheen. En er komen Grauw en Lemmer dan achterom. En er zit Huzem dichtbij. En er zit ik Langwar nog dichtbij. Maar het jouwt alweer helemaal neer. Want ze weten wel, de skippers. Het wordt helemaal niks. We kennen er niks mee. Het is weer een klote wedstrijd om het dan maar even te zitten. Het liep het wel mooi dit vlakbij. Maar het beweegt absoluut net. En de meesten op de wal. Die fonen daar eigenlijk helemaal neer te horen. Want scootjes die jaren te sinderen hoe het en die jaren net dit te doen. Nou, zag je het dan op bijna de volgende tonnen griemde de hele route. Ik nog wat troggelkoord. En daar komt dan het vlootje van Jereveen, Alleron en Snits. Nou, het had helemaal niks te maken. Dus, zei de jury, de wedstrijd gaat er maar weer uit. Jammer dat 12 uur maar dat gepruts begon. Want ze gingen eigenlijk bij de pierleider met de start. En dat heb ik onjong. Nou ja, maar dat gegriem, ze maakt het zelf steeds moeilijker. En het eerste uur hier een hartstikke mooie zielken. Er wordt zoveel tijd verslond door verkeerde dingen. Ik zou zeggen van gooi er een draaihoekje in en het is samen kleed hoor. Ja, nou dat zag ik vanmorgen ook voor het zijn. Ik zei ze maar het is moeilijk, maar deze variabele wienskip en weinig wien maar in het zand lopen. Want het is veel te lang aan voor de wien. Dus voor als je ooit een route zielt hebt, in de media vaak zit om. Ja. En mijn draaihoekje, ja, wie het samen kleed was. Maar ja, daar heb je van leerd, maar dat zeggen we elke keer. Ja. En het is hier al 24 jaar een zandloper. Nou ja, ik weet hoe het omstaat. Ik moet een beetje omweinig van Kobus, want ja, die doet altijd zijn best. Ja. Dus van de andere kant. Maar het is gewoon de ontwikkeling bij de scootjeskipers en hun bemanning het wel terug. En ja, staat het op het heen, het bloot een beetje bij de organisaties heen. Ja, maar nu is er een assistent van de SK's bijkomen, elke keer assistent om te zitten van Sa Matten, maar dat wordt het al langer. Ja, maar van de andere kant dat het maar resoluut is. En die assistent, hij is ik nog nooit onder ons voorsteld. Ik zal het niet eens herkennen als ik hem zien kan. Op dit moment de juiste beslissing, maar hartstikke sneu voor u. Want juist een berg punten om weer te krijgen. Maar ja, van de andere kant, het is het ziel, het is een kampioenschap en dan is iedereen op zijn ierpest. En ik ben blij dat de wedstrijdleider het jood aan dingen had.
Zijt Berend Mink. Nou, voor de Voslijns nog even het klassement. Ik neem alleen nog de kop. Langwaar, nog gewoon eerste. Bolzet tweede en de Lemmer tredde. En dan zullen we onderaan op het 12e plak de Jouwer, 13e plak Huzum en op het 14e plak de Zuidwesthoeken Neert veroren dus. Ja, Makkingeer, dat wie net mals wat Berend Mink daar al eerst zei. Maar ik wil eerst even aan jou als wedstrijdleider van Joert vregen. Hoe heb je dit nou belibben? Nou, het is natuurlijk voor iedereen een enorm teleurstellende dag geweest. In de eerste plaats voor het talrijke publiek wat natuurlijk op de pier staat of rondom de wateren aanwezig is. Voor de wedstrijdcommissie, eigenlijk voor iedereen die erbij betrokken is. Maar hoe heb je het belibben? Ja, in dat opzicht ook heel teleurstellend. Ik had me daar een ander beeld van voorgesteld. Zeker ook als je vanochtend het water opkwam. Want ik hoorde Berend Mink zeggen van nou, je had de startlijn bij de pier kunnen leggen. Daar lagen we eigenlijk ook nog iets meer naar het strand toe zelfs. En we hadden het zag er prachtig uit dat we een mooie eerste kruisraad konden maken. Richting, een beetje richting koers paviljoen, zeg maar. De wind was wat zuidwestelijk-westelijk. En dat zag er heel hoopvol uit. Er stond een klein drietje, dus dat was heel hoopvol. Ja. En gedurende de procedure begon hij al te draaien. En hij ging uiteindelijk door het westen heen, richting het noordwesten. Ja, nou dat ging met horten en stoten. En dan ging hij weer wat terug. En we zochten steeds de gemiddelde wind. Nou, die ging steeds meer naar het noordwesten. Ja, en daar begon eigenlijk de problematiek. Maar Berend Mink zei van je makken het jezelf zo moeilijk. Ja, ik hoorde Berend Mink zeggen praten van... en beslissingen nemen. Ik hoorde Berend meerdere dingen zeggen. Ja, hij zei een hele hoop. Ja, nee, dat klopt. En niks weer haast positief. Nee, maar op een gegeven moment was het zo dat... er was een opmerking van, ja, de boeien liggen nog niet uit. Wij hadden voorgenomen om zeker de bovenboei, waar we ons toch op concentreerden, zo lang mogelijk aan boord te houden. Ja. Om in ieder geval in te kunnen spelen op de laatste ontwikkeling. Want in het begin hadden we hem richting paviljoen zullen leggen. En vervolgens ging dat al heel snel richting, uiteindelijk niet op de pier, maar richting de pier, zeg maar. Ja, maar we zeggen het krijg ik in beeld. En ik heb ze hier in wervaren, jongen, Emma Belly, Emma weg contact. Hoe kan dat nou zo lang worden? Nou, wij concentreerden ons op het eerste kruisrak. En zolang hij er niet goed in ligt, of zolang de wind niet stabiel was, hebben wij gezegd, hou die boei in ieder geval aan boord. Zodat wij op het moment dat we wel een stabiele wind kunnen zeggen van oké, nu vaar je daar naartoe en daar gooi je hem uit. Dus wat wij echt bewust gezegd hebben is, daar komt de bovenboei ergens te liggen en vaar daar heen en weer. En zodra er stabiliteit is, daar ben ik hoofdzakelijk met, in dit opzicht heb ik dat met Theo de Groot gedaan. Van de SKS is hij, dat Berend Mink van site van die is nog nooit ons voorsteld. Nou, dat weet ik niet. Nee, want ik ken de historie van in dat opzicht niet, omdat ik er dit jaar voor het eerst bij betrokken ben. Ik weet wel dat er hele goede initiatieven zijn vanuit de SKS om meer met de wedstrijdcommissies aan de gang te gaan. Mm-hmm. Theo de Groot is daar voor beschikbaar gesteld. Ik weet niet of hij alle wedstrijden erbij is, maar ik dacht dat hij wel bijna alle wedstrijden van de SKS erbij is. Is hij voorjaar mee begonnen. En dat biedt in principe niet alleen tijdens de wedstrijddag, maar ook als we bij elkaar komen in het voorjaar, mogelijkheden om daar met elkaar eens even over te praten. Maar je praten te volgen. Dan moet je een baas wezen en die moet gewoon een lijn zetten en zo maakt het. Als je hem dat zo man, je wordt er beroerd van. Ja, maar dat het verdorie wordt een discussie. Ja, maar dat komt misschien ook. Kijk, dat komt misschien ook een beetje door de situatie van de dag. Nee, dat is wie flint weer je rekken de ramp. En voor 2 rekken, voor 3, dit is weiter hen, dat is de vloek van dit water. Er wordt de volle lult op dat staatsschip. Klaas, kijk wat er vorig jaar en het jaar ervoor gebeurd is en eerder. Maar laten we doen je het hebben. Dat weet ik niet. Vond je het net dat er volle communicatie daar op dat best baas. Kijk, ik heb ook heel veel dingen gezien die beter kunnen. Bijvoorbeeld? Daar ben ik heel duidelijk in en heel eerlijk in. Nemen ze één ding wat je vindt wat echt beter mat? Dat is... Nou ja, kijk, als je praat over het aantal mensen op het stadsschip en als je praat over wie moet je in een discussie betrekken, zeg maar, nou dan kan dat wel beter. Daar ben ik eerlijk in. Je waren er zelf een beetje... Nou, ook toch wel ingegeven door de situatie. Ik ben afgesproken met Theo. Theo en ik die sparren met elkaar en wij hebben overleg met elkaar. En van daaruit wat wij samen beslissen, neem ik de beslissing in, ook naar mijn commissieleden die op het schip zitten en die op die manier toch aangestuurd moeten worden. Maar wie wil drok?
Ja, er zaten veel mensen op het schip. En het tweede, Jan, als ik dat even vraag je mij. Je wilt te perfectionistisch. Nou, het betere en de grootste tegenstander van het goede. Donder in maar in en dan vaar je maar. En dan weef je in de wind. Show maar daar bij die bovenste tonen komen en maak je maar een mooi cruiserijk van. Ja, ik hoor heel goed wat je zegt. Ook als je dan de tweede start ziet, waarbij we vlak voor de start uiteindelijk een windshift hadden, dat hij toch zodanig shiftte dat je van de onderboei vrijwel gelijk naar de bovenboei kon varen. Dat kan het schelen. We hebben het 30 seconden misschien door laten varen. Ja, wij waren op dat moment de mening toegedaan dat dat niet eerlijk was en het had eruit gemoeten. Achteraf kun je daarover discussiëren. Maar wist het dat je hebt te vol net gemaakt van bepaalde scheppers die je hem te kritisch volgen. Dat is overal zo. Best gewoon baas. Bij Grauw wie er ik heb inschrijving in de stad. Laat ik zo zeggen, in dat opzicht sta ik daar heel blanco in. Dus met kritiek heb ik nog nooit te maken gehad vanuit de schippers. Nou, het wel dus kijk, ik benader dat ook vanuit mijn eigen zeilen. Ik zeil vaak aan de andere kant. In die zin van, op het moment dat ik zie dat de wind shift en ik haal daar voordeel uit of nadeel uit of wat dan ook. Maar het is niet eerlijk. Het is niet zoals het bedoeld is. Dan zou ik het comité verwijten op het moment dat ze niet ingrijpen. Maar mist jij, jongen, dat is de hele wedstrijd zo. Die shift, je leest het bovenin, lees je onder. Ja, dat is gewoon zo. Daar ben ik niet met je eens. Want ik vind het. Kijk, een shift heb je altijd. Ja. Maar ik vind een extreme shift, dat als je onderin start en je gooit hem overstag en je vaart op de bovenboei aan, ja, dan vind ik dat te veel. Kijk, maar ook hebben we nou praten over die shift komt net samen. Die komt van de walhoud. De kerst is met de verrekijker. De kerst het in de gaten, hè. Bij Grauw weet ik zo. Ja, maar daarmee zeg je van de schipper die dat oppakt. Ja. Dat zou de goede schipper zijn, zeg maar. Maar ik sta er als wedstrijdcomité sta ik er anders in. Maar ik denk ook dat als je de schippers zou vragen van had je die start door moeten laten gaan, dan denk ik dat, nou misschien enkele uitzondering na, 12, 13 man, misschien 14 man gezegd hadden, nee, dat kon niet. Nee, maar dat moest ik net vregen, Jan. Dat moest ik net vregen. Nee, maar want dan ben je het Kijk, als commissie wil je dat op die manier zo goed mogelijk doen. Dat is het probleem. Wat Klaas zei, je bent te perfectionistisch. Ja, ik vond dit zo extreem dat dit niks met perfectionisme of bijna perfectionisme te maken heeft. Dit kon gewoon niet. En je zag het zich aandienen 1 of 2 minuten van tevoren. Nou, dan zeg je toch, laat hem nog even gaan. Want als ik een menu uitschiet, win ik 3 minuten ten opzichte van dat ik het vlak doe nadat de start geweest is. Wanneer de wind misschien weer teruggedraaid is. Maar wat kunnen we nou concluderen? Dat wij een hele moeilijke middag gehad hebben. Het begon dus met wat meer. Waardoor hier. Ja, wat concluderen we? Wat leren we? We leren in dat opzicht dat we die start, denk ik, volgend jaar weer net zo gedaan hadden. In die zin van terugschoten. Dat even terug over dat moment. Mm-hmm. Wat we verder leren is buiten het feit dat we vanmiddag lastige omstandigheden gehad hebben, dat er hier en daar nog wel wat te verbeteren is. Nee, Edo leerst, dat is ook baas best. En dat is ook minder gemakker aan boord hebben moest. En een adviseur is een adviseur en een baas is een baas. Maar een baas is een baas. Precies. Het leek misschien dat er veel gediscussieerd werd en dat er veel mensen aan boord waren. Er waren ook veel mensen aan boord. Maar als je de mensen die daar verplicht of in functie zijn bij elkaar optelt, heb je 4 man van de SKS. Ja. Je hebt een paar man van het wedstrijdcomité. Je hebt nog Jan Makkinga is de baas. Helemaal eens. Je hebt nog stagelopers uit Langweer. Maar ik ben met je eens, hoe minder mensen op startschip, hoe minder gehouden, hoe beter het is. Ja. Zij is, dat is een heel mooi eind van dit gesprek. Absoluut. En Takamir dan, zou het even zijn. Jan Makkinga. Zeker weten. Zwaait de scepter. Mooi. Zij is dat. Okay. Dank u wel. Dankjewel. Voor de komst. Bedankt. Blijf nog even zitten. Want Gjalt, uw nieuwe verslagjouwer Jan. Gjalt de Jong, die is uw nieuwe verslagjouwer voor de radio. Maar deze man, die heeft zoveel talenten. Luister, kijk en huiver. Ben je er klaar voor? Ik altijd. What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Early in the morning, hooray, and up she rises. Hooray, and up she rises.
and up she rises early in the morning. He put him in his coppers with a host by morning. Put him in his coppers with a host by morning. Put him in his coppers with a host by morning. Early in the morning. Hooray, and up she rises. Hooray, and up she rises. Hooray, and up she rises early in the morning. Put her in the bed of the captain's daughter. Put her in the bed of the captain's daughter. Put her in the bed of the captain's daughter early in the morning. Hooray, and up she rises. Hooray, and up she rises. Hooray, and up she rises early in the morning. That shall we do with the drunken barman. That shall we do with the drunken barman. That shall we do with the drunken barman early in the morning. Hang him on the line so the wind can dry him. Hang him on the line so the wind can dry him. Hang him on the line so the wind can dry him early in the morning. Hooray, and up she rises. Hooray, and up she rises. Hooray, and up she rises early in the morning. Hooray, and up she rises. Hooray, and up she rises. Hooray, and up she rises early in the morning. Nou, wij weten wel wat we hem hadden. Als er weer een wedstrijd aflast wordt, dan zetten we Gjaldje gewoon del. En op de radio. En dan kunnen we wel jongen. Klaas, daar is alle dagen een eigen gast. En daar kiest voor Alco Rijenga. Waarom Alco? Nou, dat is heel bijzonder, want dat is de adviseur. Adviseurs zijn heel iets belangrijker in het scootjes. Marije Faber bij Douwe Visser. We zien Harry Amsterdam bij Bernd Menk. En het show verdikken Alco bij zijn broer. En ik denk, een droom komt uit. Maar ik denk, wat er bij het Heerenveen gebeurt. En waarom moest Beint Kramer van de Jouwerau? En Alco weet dat al. Waarom moest Beint Kramer nou van de Jouwerau? Omdat ik aan. Nee, wie was on? Nee. Oké. Maar Do en die broer, hij hem er altijd een droom van aan. Nou, onbewust wel, denk ik. Zie, wij zijn op een gegeven moment uit me geraken. Toen wij van de Lemro raken ben ik vrij snel op Heerenveen kwam. Dus Dirk Jan is met Heerenveen. Ik was een paar keer mooi geweest. En ja, eigenlijk onbewust hebben wij altijd wel een keer zijn van, hey, als we de kans krijgen. Dat heb ik met Pieter, ik heel vaak Pieter zijn. Ik zie daar een gouden plak. Ik zie daar een satsie in die zielen kent, dus dat wie het probleem net. Maar ik zeg, er zijn weinig redenen waarom ik van Heerenveen Aushoek kennen. Maar een van die redenen is dat Dirk Jan me vrij serieus vraagt van, hey, was met mijn zielen? Dan denk ik er zeer serieus aan uitdenken. Nou is Pieter een goede skipper. Wat is dan de taak van de adviseur? Een adviseur is eigenlijk degene die de hele wedstrijd om hem heen is. De skipper met eigenlijk de hele wedstrijd alleen maar het skipper naar sturen. En de adviseur die bepaalt samen met de skipper de tactiek. Dus die shot omheen van, hey, daar komt vlaagje aan. Of hey, die rent wat heger. Of hey, kunnen we dat wel krijgen? Krijg net verdeel. Nou, en dat ben wij. Tenminste, zat ik het altijd wend ben bij Pieter en ik bij Dirk Jan. Praat je tenminste aan hoor. En dan moet er een knoop terug. Is dat kwad van stof of het hele verhaal? Nee. Nog eens wat. Hoe doe je dat dan? Dat ken het op commando. Nee, nee, maar je moet ik wel eens stel dat de skipper even net oplet bijvoorbeeld. Dan zou Pieter ik wel, dan slaat me maar op een kapje. Hè? Nou ja, dat moet je dan af en toe ook wel even. Hoe vaak heeft dat die? Nou, vol mooi. Maar wel samen met deze wien, met de verrekijker in de gaten houden de vleugels. Ja, ik heb de verrekijker eigenlijk een hele beetje om mijn nek gehad. En er is niks moeilijker als met dit waar adviseur wezen. Nee, maar nou, want dat weer wel een beetje spannend. Pieter heerst Klaas Boersma. Ja. Jaren en jaren eigenlijk vergroeid met skip, die eruit, dood erin. Wil dat dan wat? Nou ja, bij zo'n man als Klaas Boersma vul je jezelf natuurlijk een broekje. Ja. Dat ik gewoon weer. Alleen dat Pieter wie... zo Klaas hier aanjong van ik wil graag een stapje waarom dan. Hè, de jongere garde met de kans ik rijden. En Pieter wie toen zo eerlijk om te zitten van hey, als we dat in zijn eigen team oplossen kennen, zoek het heel graag willen. En hij zegt in mij daar de aangewezen persoon voor. Dus daar veel je natuurlijk wel grutschat, Sannie en dat vreegt. Ja, viel de strik voor het voor? Ik heb het ja zijn. Maar dan show wij dat vlinder hier.
Dat is die niet een scoorteman best. Ja. Denken we, hij is onthoofd. Nou, nee, dat ging een hele oren reden. Wat voor Nee, reden? we hadden een groot een probleem. Een van de scoorteman die zei... die zei jou. En Pieter zei van, ja, ik wil er wel in hebben die ik daar blindelings vertrouwen kan. En een goede ervaren scoorteman, ja, die vindt stinkend op elke hoek van de strutten. Toen ben we wat aan het filosoferen van, hey, hoe kunnen we dit probleem oplossen? Nou, Pieter zei op een gegeven moment van, ja, Soestrik wat vervelen om dat stoot kon zitten, dat we een adviseur vinden. Nou ja, ik zei, ik wil me best kicken in een rol van hier. Als we dat probleem oplossen kunnen, ja, wie ben ik om als in de teamspot die we door om dan te zeggen van, nou, ik wil absoluut adviseur blijven, dus ik is van over. Ja, en dat was dan net mijn weesmaatje. Bij Kramer is 80 hier adviseur op jouw scootje. Dat omdat zo nog een keer samen bij die broer wezen was dat hij eruit flikkeren wordt. Dat heeft dan net zo. Nee, daar is toch wel even wat over. Verder dat ik bij de Grutskoot kwam op Heerenveen, wisten Dirk Jan en ik, heen bij de afspraak al dat voor Riemel eerst hier op Heerenveen wees. Ja. Maar omdat de Heerenveen wat meest nauw ging, en we naar Tuur en naar Trim, naar Mest. Ja, mijn gevoel zei, ik ken nou net Pieter in de steek laten, dus ik wil eigenlijk nog één hier op Heerenveen zielen, wat Dirk Jan eigenlijk helemaal goed begreep. Dus de wind met jou, die wisten dat ik naar die ouders zoek. Altijd de jongens op jou dat ik nog goeie keurde, want ja, Dirk Jan heb ik van alles willen, maar Zadwan, hebben we dat toen eigenlijk maar uitgepraat. wat moest je daar nou oorzaak als mind om Dirk Jan kampioen te maken? Dwan zag het op Heerenveen ook altijd ding. En wat is dat? Vrij breed aan boord, communiceren gaan, met de jongens praten, oerlezen op een... Democratisch. Ja, maar net al te democratisch, want je moet net iedereen in de discussie beloeken, want er zijn maar buis aan boord de meesten het traaien, die is maar om hun hindersjogen en de wedstrijd bepalen. Hans Meets wat voordek, nou ik zit als adviseur en Dirk Jan. En die traaien moeten dat doen. En je moet net een zwurdeman of een scoordeman, en die hebben hun mening ik, en dat is helemaal geen probleem dat ze dat zeggen. Maar dan wij bepalen dat punt. En na dit hebben we het gelukkig even over. Want er binnen jongens die zeggen van hem die samen of samen. Nou, dan heet er even over. En dan zeg je van nou, is er nog wat? Nee, dan denk ik nou, dan geven we er morgen weer voor. Ja. En dan doe je eerste binnen, maar ik kan je een keer zien je 11 ton binnen. Is net vreselijk riskant, alcohol, want het kan samen mis. Het kan altijd mis. Dus kan die twee broers bedoeld. Ja. Ja, dat zei dus toch in een van de voorwedstrijden en ik. En die man haast een ruzie. Nou, we zijn Grauw voorbij, we zijn Veenhoop voorbij, wij Janne Water en we zijn nog steeds bij elkaar. Wij staan in het klassement. Ja, daar hebben we het me net door. Toch, dat weet je het net. Ja. Nee, maar ik heb met Dirk Jan lezerscrew. We hebben, ik ken net heugen dat wij wat spul gaan, hè. Waarbij wat dat betreft. En dat vind ik wel heel belangrijk. Tenminste, zeg ik dat met Pieter altijd die een adviseur hebben en de skipper. Dat moet eigenlijk een hele goede klik hebben. Je moet net volle praten hoeven. Je moet wat wiezen, wat zissen, rustig praten. Je kan wat verbeteren, je kan wat aansturen. Maar het zit ik wel heel dicht bij elkaar natuurlijk. Je kent elkaar ik zag goed dat ik wel gevaarlijk wezen kan. Ja, ik zou nog wel een ander voordeel. Ja. Wat is het voor wat nemens? Wat is het grootste? Nou, wat ik al zei, wij hebben gewoon heel weinig woorden en wij weten we wat we willen. En wat heeft Dirk Jan nodig rust? Ja, ik denk dat hij altijd. Ik ken net vergelijken hoe dat mijn baan ging, want daar heb ik nooit mijn ziel. Nee. Maar als het om de hinnen zijn verneemt, denk ik dat hij een stuk rustiger is en rustiger oogt en wat meer met zijn eigen stoelderij bezig is. En dat hek van ja, want normaal dat kan ik zelf worden. Ik doe gewoon wat ik denk dat goed is en ik heb ik voor zijn. Hij met oorzaak willen met me zeggen. Maar ik dacht dat ik het altijd wend wie. En hoe vind je hem het nou? Want, ja, die wel Grutsk, ja. Ja, maar die vindt jammer dat is toch ik heb 12 jaar op Heerenveen. Zijn heid is Jellerij. Ja, en we hebben 12 jaar hebben wij maar de familie Rijnga natuurlijk maar Heerenveen oplutsen. En mij vindt het machtig. Maar aan de andere kant, ik wil heel jammer dat wij de familie van de Gerben van Maan, dat we daar niet bij binnen. Maar bij de broers, dat is natuurlijk fantastisch. Ja, maar die broer is de skipper. Dat is de adviseur. Ja. Wanneer was zo de skipper? Weten we net, hè? Heeft die ambitie nog? Ja, ik denk dat iedereen wel weet dat ik dat wel graag wil. Maar ik verschot wel en ik de kans net krijg dan maar net. Maar ik zou natuurlijk het zo fantastisch wezen. Dat word ik het maar stel je nou voor, dan ben ik even de duivel, hè? Het gaat net goed, maar ja, de advocaat, maar ik ben een duivel. Maar Dirk Jan, die doet het net goed. En ze zei bij de jouwer, we willen alcohol. Dat ook net. Nee? Nee. Man, het is die ambitie. Nee, maar ik wil heel graag, maar ik wil net ten koste van alles. En op elk scootje, dat ook net. Nee, maar Klaas, kan ik ook. Even voor de duidelijkheid, nog 30 seconden. Wat worst, witte, nog. Ik wil weten wat is de toekomst van dit scootjes, maar die jonge lui waar zo samen mee bezig bent. Wat is de toekomstige generatie?
er zitten heel veel jeugd binnen de SKS en eromheen. En wij willen heel graag dat die bij de SKS belutsen binnen. Dat scootjesjon volle meer promotie krijgt. Want dat ben je wat toekomstige bemanningsleden en misschien voor skippers. En daar best is hij veel bij. En vanuit de VSB ben ik secretaris. We zijn daar fanatiek mee bezig. Ja. En mijn opleidingsprogramma's zijn van alles en alles en alles. Ja. We blijven nog even zitten, maar we toch eerst even de wedstrijd van morgen. Elke lok, praat dus bij. Morgen zielen we op Langwar en dat is dus op de Langwadderwielen. En dat is de meest oerskotte mar die er in Friesland besteedt, omdat het zo droeg als hop is. En nog de gemeente Dweijenwerstal, nog de gemeente Skasteland, nog de gemeente Friese Meren ben er in staat om er maar 1 kroem dwei te hellen. Dus de scootjes wat er heel bot om denken, daarom wordt ik zo vaak omslaan, want dan ga je het zwart in de groen en het zwart in de groen kan je absoluut net zielen. Nou, de route is waarschijnlijk morgen, wat de oostenwind wegkomt, dat je van de Noorderhouderwei, de tramwei, dan ging je naar het dorp daar, dan heel omheug, langs die zandplaten waar je helemaal omheen. En dan weer waarom, net lang waar de veert, naar de Ouderwei. En dan is de route ongeveer roen. Maar je kent er absoluut niet van zeggen, want het is droeg. Zijt elke lok. En dan zullen we even naar het waar van morgen. Het wordt 26 graden. Er is zinnen en bewolking. De windkracht is 2. En elke zijde van als hij naar het eerste niet, maar hij is zuidwest. Nevens de voorspelling alcohol. Ja, maar dat wordt wel lachen morgen. We weten er niks van. Hij komt er al aan. Krempende winden, uitgaande vrouwen. Niet te vertrouwen. Wat wordt het mooi, jongens? Ik hoop dat er winst is, want alle ouder aan de dagen is dat... nee, dat is steekt er net alcohol. Dus het morgen wij gewoon een feest. Dan zullen we een weekend per wedstrijd meer. Ja, maar hoe zit dat nou? Want er zijn nou 2 aflast. Ja. Die worden inhellen, die. Stel je voor, in het slimste geval, morgen wordt aflast en die daar daarna... Ja, alleen maar is prachtig mooi waar. Ik heb wat wedstrijd zien. Maar er wordt toch net meer dan 2 inhellen? Ja, of wordt alles inhellen? We hebben altijd afgesproken, als er in de eerste weekend wedstrijd aflast wordt, kan die inhellen worden. En dat de tweede wedstrijd, of in de tweede weekend inhellen, kent ik. Dus, en anders ben we er maar nog, ik bedoel iedereen voor zielen. Dus, ja, of jongzielen. Nou ja, dat is die nou beeld in. Dus, andere is het stil. 4 woorden staat mooi. Ja, geef hem mooi. 4 woorden ja, we zijn staat. Ja. Ik ben er wel voor. En hoe komt het met de jouwer? Je staat net op het plak dat je hem jaren. Nee, wij loeken deze wedstrijd, of de minste loeken we aan. En wij skadelen alleen maar vooruit. Je skadelen alleen ja, want het skiprint hartstikke best. En daar leidt het absoluut net om. En we hebben wat heel ongelukkig geweest. Nou, op Grauw maar daar hebben we door die startkrijg al even gehad. Nou ja, daar winnen wij de dupe van. Ja, en de loterij van op januari, daar ben wij gewoon compleet de dupe van. Omdat je mij een heeg startnummer, of een leeg startnummer hebben. Hier een straai op Veenhoop. Ja, die wist ik niet droog. Nee. De jouwe treedt naar je namen, wist dat goed? En dat is? De 2 gebroeders. Ja, dat is ook mooi, hè? De 2. En wij zijn ook al terug wat dat betreft. Dan, hè? De 2 broeren. De 2 broeren. Nee, dat komt helemaal goed. Ja. En waar wordt de kampioen? Het wordt voor u een hele tour, denk ik. Maar wij komen bij de eerste 5. Ah, nou, daar hoop je voor je hem op. Ja, toch, wie de kampioen wordt, dat weet ik net. Dat voor je. Zullen we wel. Tegen dank Alco dat je er even komen hoest met die mooie verhaal. Morgen dan ben we er weer. Met het Scootjesjournaal. We hopen dat die wedstrijd teruggaat op Langwaar. Maar we weten het net. Dus joggen we het morgen weer. Eerst op de radio. En een montejoen te jaren met Maat Klaas weer in het Scootjesjournaal. We vinden altijd weer wat uit. Zij is dat. Graag een morgen, toch?